Sjoerd. Oh, zus. Ja, een opdracht. Sure. Die vlek heb je een mooi boek. Maar dit is nog wel leuker. Sjen, ik maak mijn boys in Burgum. De boys in Burgum. Hartstikke leuk. Ik moet hier in Lauwert wezen. Apenkop. Apenkop. Oeh, media. Dat is de omtinken, hè? Met de beest. Wieger. Ik ben bereid. Ik kan jet dat 30% van de studenten maximaal billen. En 12 de 4 studenten geen bijbaantje had. Maar dat kan letter wel probleem veroorzaken. Daarnaast is de vakkenvuller nog steeds het meest populaire bijbaantje. Hey Mark. Hey Sjoerd. Wist ik zo benieuwd hoe dat in Friesland gaat? Zeker, dat moet mij een uitziekje. Dan maken we maar even onderzoek uit. Nou, hey, ontzien hè? Yo! Ook al was mama altijd wappie. Een goed begin is het halve werk, maar een goed begin is maar... Ik hier een afspraak met Reinoud Visser. Maaike maar een omroep. Ja, dat was hetzelfde. Jo, als dat mij? Hij is wel even hier. Reinoud Visser, servicebalie alsjeblieft. Reinoud Visser. Ja, daar komt er ik al aan volgens mij. Dag jongen, welkom. Hoi, Mark. Reinoud. Ik kom hier voor die webcam. Nou, wat mooi jongen. Kom maar mij. Best. Op je volle pips na, een golf neemt de afstand van je hemellichaam. Ze is van spectrale klasse, onaardse krachten. Kijk, dat was. Helemaal goed. En dan geef ik gewoon eerst naar achter en dan lig ik mij... Best. Joet ben ik in Bulgaat en dan wel vlakbij het Louterbos. Vandaar dat ik deze lezers even onder in ha, want je weet me nooit. Ik ga een afspraak met de apenkoppen, met Wieger Stienstra. Ik ben heel benieuwd wat ze doen en ik zie in de verte daar al een apenkop staan. Dus dat moet ze wezen. Ik zal er heen. Goeie, jij mag er een apenkoppen wezen. Zeker. Ja? Helemaal goed. Hoi, Sjoerd. Jopper. Sjoerd. Hoi. Wieger. Sjoerd. Wieger. Yes. Daar heb ik een afspraak. Klopt. Ja, hoi. Tot Sjoerd. Hey Wieger, wat doen we hier? We zijn een ontoefening met slow motion. Ja? En dat doen we met mooie rookgranaties. Nou, dat wil ik heel graag zien. Ik Ik ben ben- heel erg benieuwd. Ik ben ook heel erg benieuwd. De eerste Ja. keer dat we doggen, dus het is leuk. Hey jongen, welkom in het magazine. Je hebt van alles en nog wat staan. De variant van de Grient, de stand van de KW. Ja, KW dat is binnen kruideniersbaan. Ah. En we houden natuurlijk de vracht. Ik stel voor dat we gewoon bij de basics beginnen. Oké. En dat is KW vullen. Dat doen we op een FIFO manier. FIFO, wat houdt dat in? Nou, dat houdt in dat we eigenlijk alle producten die gaan achter in het schap Ja. en de allerlaatste producten die staan voor in het schap, Yes. pakken we even een karre Oh ja. en pakken we Ik een zie daar al container. een mooiste. Ja. Is dat niet mijn echt? Ja, helemaal goed, doe dat. Neem ik deze container mee. Best. Ja, is helemaal Dan goed. begin ik bij mijn film, dan... Dan ben ik zo bij die Best. goed FIFO vullen, hè? Dat is toch uit Dit is wat ik FIFO, toch? Die maak ik FIFO, jazeker jongen. Er zit wat trouwens in een blikje bij die zie je. Hoe gaat Ik ken het? dat ook net. Nee. Dus Wat moet hij mij? die mag nog even derven. Derven, maar die kun je net samen opdrinken. Die kan net zo als we hem samen opdronken. Nee, ik net hè. Oké. Die gewoon zien. Die leiden ze in. Oké, Zo nou. waren. Dat is goed, jongen. Ik geloof in de goedheid van de mensen. Oké, dan mag we dus eens Maar even wat zou er derven. gebeuren als je dat nou opbrengt? Van de vulploeg. Van de vulploeg, ja, die moet dat betalen. Ja? Ja, zeker. Dat is natuurlijk net onderwerp die het zeg maar wel. Nou, transactiemenu, we hebben een registratiemenu en een betaalmenu. Best. Dat ja. gaat goed komen denk ik. Ik viel me al helemaal tussen. Oké, drugs totaal. Ja. En hoeveel geld was cream van die beste man? €4. Oké. Dan kan je gewoon papier drukken. Zo. Nice. Yes. Zo, bij 54 cent. Het is al. Ja, Was die maar- bon ik mij aan? Zo'n mondje. Ja. En netjes opvouwen. Nou, super jongen. Cheers. Mooi man. Ik doe dat je hè? Ja, hey, succes dan. Hoi. Ja, Dat ben mijn eerste klant hè? Hey. Nou, maar je wil meer komen. Verveel me wel een beetje. Zo zei je fire in the hole.
Hey Wieger, had je nou zo'n mediabedrijfje, hè? Ja. Wat doe je dan even van werk? Nou ja, we zijn voornamelijk aan het fotograferen, we zijn aan het filmen, we moeten hier eigenlijk bedrouwen, zetten we beter op kaart om gewoon een mooi filmpje te leveren. Ja, en hoe zit dat dan? Daar investeert je in geld, maar kerst door die studie direct van betalen of kerst door wat leuke dingen verdwan? Nou ja, eigenlijk is het zo dat kan eigenlijk net. Nee. Dus je leven eigenlijk gewoon om te investeren. Je kan gewoon goed eten en daar bloot het eigenlijk bij, maar studiefinanciering dat is al een grote rol natuurlijk. Ja, en Liene? Natuurlijk, dat zeker. Oké, dus het is net zo dat mijn bedrijf zien nou de jackpots, maar het is nou eerst een basis lezen van misschien wel de takkomst. Ja, nee, dat sowieso. Ja, nou werk je hier volgens Een aantal, ja. We gaan een beetje een gemixte ploeg. Dat verschilt dus vanaf 15 tot en met een jaar of 20, 21. Dus het is wel een beetje een echte studentbuis. Ja. What you do? Hey Reinoud, Yo, Mark. ik ben nog klein mee. Oké, dat is helemaal goed. Mooi dat je weerst, jongen. Ja, mijn klein. Ik ben op de trap. Hey beste hè? Yo, Burk snor. Yo. Hey Wieger, dan hebben we gekregen die mooie die oefensessie van je man en dat smiet enorm bijzondere beelden op. Maar wat maakt het bijbaantje nou zo bijzonder? Nou ja, het is eigenlijk dat je van je hobby je werk moet zien. Ik doe het al sinds ik 12 ben of zo, dus ik heb er al wat ervaring in, ik vind het leuk. Dus dat maakt het eigenlijk wel het leukste om te doen. Oh, een grilla. Tje. Ah, dit zit er volle bed eruit. En dan moet ik wat moois doen? Of net? Ja, gaan we achter de boom staan. Aapjes zitten in bomen. Wat vind je nou het allerleukste om je bijbaan? Nou, ik vind het filmen eigenlijk wel het leukste. Ik zou zeggen fotograferen, maar dat is eigenlijk een beetje de nooist. Ja? En ik vind eigenlijk het bewerken en het aanleveren van de video en tegelijkertijd het contact met de klant zelf. Ja. Dat een beetje te onderhouden en te netwerken, dat vind ik het leukste. Dit staat weer, hè? Ja. Bedankt. Bedankt. Joppe, hartstikke bedankt. Wieger, Yes! bedankt en succes met je relatie en die Graag bijbaantje. En een succes werk ze nou, hè? Yo. Yo. Hoi, hoi. Hoi. Nou, dat weet dan. Ik heb heel wat geleerd over media, camera en nou ik mijn apenkap model wezen. Ik zou zeggen, ontzettend en de oren keer. Nou, dat is een hele mooie aanpak, hè? Prachtig.